Ja. Ja, JDS bestaat 30 jaar en de afgelopen maanden is het bedrijfspand fors verbouwd. Een totale verdieping is op het pand gezet en 18 juni hield het bedrijf een open dag om hun bedrijfsactiviteiten, maar ook hun pand aan belangstellenden te laten zien. En hier aan tafel de directie, de volledige directie van JDS, Jos Hovens en Julian Hendricks. Welkom heren. Dank je. Dank je wel. Ja, Jules, om met jou te beginnen, een hele verdieping bovenop het pand. Het gaat dus goed met JDS. Nou, we mogen zeker niet klagen, maar dat soort dingen doe je niet alleen maar uit luxe. Je doet het ook omdat het gewoon nodig is. We zitten, wat je al aangeeft, we bestaan 30 jaar, ruim 30 jaar. En hebben wat dat betreft een groei doorgemaakt en groeien nog steeds. En dan kom je ruimte tekort. Dan kan je twee dingen doen, een klein beetje bijplakken, maar het ziet vaak niet uit. Dus wij hebben er wat meer van gemaakt en we hebben er ook een bepaalde invulling aan gegeven. Ja, daar komen we straks nog eventjes wat uitgebreider op terug. Je zegt 30 jaar bestaat het bedrijf. Kun je ons eens even meenemen naar 30 jaar geleden, hoe het is begonnen en hoe het langzaam gegroeid is? Het liefst wel een versnelde samenvatting. Ja. Nou, een goede 30 jaar geleden met pap naar Venlo gegaan, Kamer van Koophandel, vanuit de hobby geboren, 19 jaar toen nog. En een bedrijf opgericht, Junior Data Systems. Van daaruit tot 99 met 3, 4 of 5 man geweest. Als mede-initiatiefnemer van Business Vision Venray met de bestuursleden gesproken van wat wil je nou, tafellaken, servet. Ja, maar dat is heel klein begonnen met je vader. Ja. En waar was het bedrijf toen gevestigd? Op de Anderslaan bij thuis. Gewoon thuis? Gewoon thuis. Ja, lekker in de bijkeuken formeel. 2,75 meter bij 2,50 meter. Maar dat was heel snel heel vol. Totdat de woonkamer uiteindelijk vol kwam en toen kwam mijn moeder huilend thuis. En die was wat minder blij, zullen we maar zeggen. En uiteindelijk 2003 naar het Keisveld verhuisd. Toen waren we met 9 mensen. Heel royaal in ons jasje met 400 meter. Ja. Maar dat groeide maar door en groeide maar door. En uiteindelijk kom je dan zover dat je geen kantine meer hebt, want het wordt spreekkamer. Je spreekkamer wordt service desk. En de mensen zitten wat krapper bij elkaar. Ja. Nou, en vandaar dus die hele mooie verbouwing die jullie hebben gedaan. Jos, even naar JDS zelf. Wat doet het bedrijf precies? Wij zijn actief in de automatisering. En de volledige naam is ook JDS bedrijfsautomatisering. Dus we richten ons op MKB-bedrijven die we qua ICT volledig proberen te ontzorgen. Wel, daar hebben we een drietal activiteiten, speerpunten voor opgericht. We zijn niet alleen 30 jaar toch al redelijk uniek, zeker in Limburg, maar zelfs over heel Nederland. Want een automatiseringsbedrijf van 30 jaar kom je niet zo heel veel mee tegen. Maar het unieke wordt nog benadrukt vanuit het feit dat we niet alleen de ICT-infrastructuur leveren, dus de computers en de beeldschermen en de netwerken en dat soort zaken meer. Dat is het oudste stuk, waar Jules toen dat tijd mee begonnen is. Ja, dat is nummer 1 van de 3 dan? Het is 1 van de 3, maar dat is ook nog steeds de as, zeg maar, waar het bedrijf in feite op steunt. Het grootste deel, het volumineuze deel van het bedrijf. Daarnaast hebben we, en dat is die combinatie maakt het uniek, hebben we twee takken van sport op het gebied van softwareontwikkeling, waarin we dus programmatuur ontwikkelen voor applicaties die we bij bedrijven inzetten. En die hebben we gericht door de tijd heen gegroeid in 2 sectoren, 2 niches, 2 specifieke markten waarop we actief zijn. En dat zijn? En dat zijn enerzijds is het gebied van transport en logistiek, waarin we met name in de wereld van transporteurs en expediteurs de software ontwikkeld hebben waarmee een expediteur of een transporteur zijn volledige bedrijf kan automatiseren en alle functies daarin kan ondersteunen. Dat is een hele bedrijfskritische applicatie zoals je dat ook bij grotere bedrijven ziet. Ja. En heeft dat er ook mee te maken dat Venray hier een logistieke hotspot is, dat jullie je daarop hebben gericht? Nou, niet specifiek, want als ik kijk naar onze klanten, zeker heden ten dagen, dan zitten die verspreid over heel Nederland. En op een of andere manier hebben wij daar een magneetfunctie voor, want ze zitten zo ongeveer in alle uithoeken van. Dus ze zitten in Den Helder en in het zuiden van het land, in Zeeland, maar ook in Drachten. Dus we komen in alle hoeken van het land komen ze tegen. En de tweede tak van sport die we hebben is dat we software ontwikkelen voor planningsvraagstukken. Ja. Waarbij de planning van werkplaatsen van dealer en universele bedrijven, universele garagebedrijven, de meest specifieke aandacht krijgt. Daar zijn we inmiddels sinds een jaar of 10 actief mee op de markt.
En we zijn daar sinds 5 jaar ook internationaal mee actief. Ja, dus dat beperkt zich zeg maar niet alleen tot Nederland, je bent de grens over. Wij zijn de grens over. En waar moet ik dan aan denken? Heb je daar voorbeelden van? Wil je die geven? Natuurlijk, want we zijn ook gewoon trots op dat we als relatief klein bedrijf, we zijn 24 man groot, dat we wel internationaal actief zijn. We zijn gestart naast Nederland in de Duitse markt, dat is maar een steenworp afstand hier vanuit Venray. Daar zitten we met name bij een aantal Mercedes-Benz dealers zitten we sterk vertegenwoordigd. We hebben sinds 2 jaar de grootste dealerorganisatie van België, beursgenoteerde onderneming, die met al haar vestigingen, dat zijn er toch zo'n 274, gebruik maakt van onze programmatuur. Maar we zitten inmiddels ook in Turkije waarin we actief zijn. We zijn in Nigeria zijn we actief. Daar hoeft niemand heen. We doen alles vanuit hier. We kunnen de mensen begeleiden vanuit hier. Dus wat dat betreft is de sky the limit. Ja. Maar we blijven wel met 2 voetjes op de grond staan. Ja, dus je kan nog veel verder gaan groeien. We kunnen absoluut nog veel verder groeien. Ja. En de grap is dat als we praten over die dienstverlening, die dus in 3 takken van sport plaatsvindt, dat wij dat een 3-luik noemen zoals je die vanuit de schilderkunst kent. Ja. Een 3-luik in de schilderkunst, daar kun je elk schilderij apart hangen, kun je een aparte camera hangen, stelt zelf iets voor en het is veelal een fraai stuk. Maar je kunt ze ook bij elkaar brengen als 1 3-luik en dan geeft het gewoon de versterkende kracht aan. Precies, en dan is het topstuk als het ware. En dat hebben wij ook geïntegreerd vanuit onze dienstverlening, dat die drie elementen die passen prima bij elkaar en die versterken elkaar. Ja. Nou ja, goed, en die groei, die heeft er dus voor gezorgd dat dat pand onder handen is genomen, een hele verdieping erop. Ja. Maar daar zit ook een gedachte achter, Jules. Kun je ons daar wat meer over vertellen? Want het is niet zomaar, we hebben er even een verdieping bovenop gezet en that's it. Nee, het klopt. Kijk, de ruimte die we extra nodig hadden was geen hele verdieping. Maar om een half gebouw op een gebouw te zetten ziet er niet uit. En het is niet erg handig. En als je die extra meters laat maken, is dat relatief goedkoop om bij te doen. Dus we hebben een aantal dingen gecombineerd. We hebben heel nadrukkelijk de mensen centraal gesteld. Dus we hebben meer ruimte gecreëerd voor de mensen. We hebben een comfortabelere ruimte gecreëerd. We hebben de modernste middelen gebruikt. Maar we hebben ook heel veel gedaan daaromheen. De isolatiewaarde voor die hele verdieping is zodanig hoog geworden. Los van het esthetische stuk van de metalen omgeving die we gecreëerd hebben, heeft het ook weer een isolerende werking. We hebben een dak dat vrij is van obstakels, maar ligt vol met zonnepanelen. Die hebben we overigens in oost-west verhouding gelegd, terwijl het ook zuid had gekund, omdat we dan en meer panelen kwijt kunnen en minder zonaanlichting op het dak. Ja. Dus in het pand komt minder warmte terug, met als gevolg dat we een heel constant klimaat creëren. En dat is weer goed voor de werkers, voor de mensen. Maar daarnaast hebben we ook natuurlijk wel apparatuur nodig. En die hebben we in een zogenaamde loggia geplaatst. Ja, en wat is een loggia? Loggia is een Romeins woord voor binnen-buitenruimte. Dus het is in het pand. Ja. Van buiten zie je het niet, maar toch is het een buitenruimte. Kijk aan. Dus van buitenaf komt er overal wind doorheen, dus het koelt, maar niemand ziet het. Ja. En uiteindelijk heeft dat en het klimaat verbeterd. En we hebben daarmee een hele hoop terugwinning van energie. Dus ons pand heeft nu, ondanks dat we verdubbeld zijn in de ruimte, een CO2-footprint, zoals het dan zo mooi heet, die 30% lager is als toen we maar 1 verdieping hadden. Dus we verbruiken minder, terwijl we groter geworden zijn. Ja. En die mensen zijn belangrijk voor jullie? Wat doe je voor jullie medewerkers dan bijvoorbeeld in dat pand? We hadden nog een paar ruimtes over, is te veel gezegd, maar we hebben ruimtes een bepaalde functie gegeven. Zo hebben we inmiddels een volledig ingerichte fitnessruimte en een volledig ingerichte ontspanningsruimte. Dus dat wil zeggen, als iemand een keer vastzit in het werk, dan kan hij of zij op de fiets gaan, zich in het zweet fietsen, gaat er naar de douche in en gaat daarna weer aan de slag. Maar ja, als je het anders wil doen, dan kun je bijvoorbeeld 's ochtends een half uurtje eerder, gaat even een potje biljarten of tafelvoetballen, of je gaat inderdaad weer die fiets op, of je gaat wat gewicht heffen, maakt me niet uit wat. We hebben we hebben ervoor gezorgd dat de mensen zich comfortabel voelen binnen, maar ook buiten werktijd. Ja. Wel de afspraak dat ze af en toe teruggaan naar de vrouw of naar de man. Waar staat JDS over 5 jaar, als jullie 35 jaar bestaan, nog een verdieping erbovenop? Nou, dat denk ik niet. Daar ga ik niet vanuit. De voorzieningen die we treffen, we kunnen steeds meer aan de computer zelf overlaten. Dus we hebben steeds minder werk nodig vanuit de mensen zelf. En de mensen zelf die kunnen beter ingezet worden op nog interessanter werk dan hetgeen wat ze doen. Dus we verwachten dat we nog wel met een aantal mensen zullen groeien. Dat kan ook in dat nieuwe pand. Op wat voor termijn het dan plaatsvindt, dat hangt er een beetje vanaf wat er in de wereld gebeurt. We hebben geen glazen bol. We hadden een prachtig nieuw pand gekregen. We hebben er geen glazen bol bij. Dus
we gaan ervaren hoe dat daadwerkelijk wordt ingevuld. Maar goed, je zei het al, de sky is the limit. We zullen zien waar die limit uiteindelijk is. Heel veel succes met al jullie werkzaamheden. Dank jullie wel, mannen. Dankjewel. Dankjewel. Ja.